vakantie naar Zwitserland. Dat betekent voor ons vroeg opstaan om 8 uur lang met de trein af te reizen naar voor ons nog een onbekend land. Met maar één doel, wij wilden de sneeuw zien. Na een paar keer overstappen en een beetje chaos op het Duitse spoor kwamen we uiteindelijk aan in de hoofdstad van Zwitserland. Klaar voor onze reis. Onze eerste stop was Zurich, de hoofdstad van Zwitserland. Met ongeveer 415.000 inwoners is het echt een prachtige stad met mooie gebouwen. En zelfs op de zondag was het er gezellig druk. We hebben in een rap tempo de highlights van de stad afgegaan. Zo was er onder andere een prachtig uitzichtpunt langs de rivier de Limmat. En onze tourguide had een sleutel geregeld waarmee we de verborgen plekjes van Zurich konden bekijken. Zo was er hier een verborgen kelder in de Lindenhof waar je de eerste muren van Zurich kon bekijken. En die muren, dat waren overblijfsels van de Romeinse bezetting. En ontzettend leuk om dat te zien, want zo'n plekje kom je eigenlijk normaal niet als je gewoon een citytripje doet. Nou, wil je die plekje ook eens bekijken, dan moet je even zorgen dat je de sleutel haalt bij de Stadthaus Security Counter. Nou, naast het openen van alleen maar die kelder kon je uiteindelijk met deze sleutel ook een oude riolering bekijken. Het idee is misschien niet zo smakelijk, maar wel super interessant. En dit waren de rioleringen die in de middeleeuwen werden gebruikt. Nou, uiteindelijk werd het daar super smal en moest ik de tas met camera allemaal afdoen om de gang uit te kunnen. Super leuk om te kijken, maar als je claustrofobisch bent zou ik dit toch niet aanraden. Ja, na deze superhygiënische ontdekking zijn we langzaam weer richting het station gelopen. Want wij zouden die dag doorreizen naar Lucerne om de volgende dag de eerste berg te kunnen bezoeken. Mount Rigi. Met 1797 meter hoogte zou dit onze eerste berg zijn en de eerste sneeuw. Vanuit Lucerne reis je af met de boot naar Vitznau. Een prachtig tochtje over het meer van Lucerne, maar wij hadden erg veel mist. En vervolgens reis je vanaf Vitznau met de trein naar boven. En daar staan prachtige uitzichten en een berg sneeuw op je te wachten. Maar het mooiste van alles, je kunt daar een slee huren om vervolgens met de slee weer helemaal af te reizen naar beneden. Nou, zoals je kon zien ging het soms echt bizar hard. Dat je eigenlijk wel eens afvroeg van is dit verantwoord zo vlak langs een afgrond te sleeën. Maar uiteindelijk zijn we allebei veilig beneden aangekomen. We hebben daar nog even genoten van het uitzicht om ons vervolgens klaar te maken om terug te gaan en ons op te maken voor de tweede dag. Mount Titlis. Met 3020 meter zou dit de hoogste berg zijn die we zouden bezoeken. Nou, vanuit Lucerne moesten we nog een uurtje met de trein. En het laatste stukje moesten we eigenlijk dwars door de berg heen. En toen we daar uitkwamen stond de zon en een hoop bergen op ons te wachten. En vervolgens konden we met mijn grootste nachtmerrie naar boven, het skiliftje. Ja, op deze beelden lach ik er wel, maar ik blijf er 3 keer niks vinden. Zo'n bakkie aan een kabeltje. Maar eenmaal boven werden we beloond met prachtige uitzichten.
Nou, bij de Titlis hangt ook een mooie cliffwalkbrug. Ontzettend spannend, maar uiteindelijk had ik daar toch iets minder moeite mee. Ik heb dan toch het idee dat ik iets meer controle heb over mijn leven dan dat ik in een afgesloten bakje zit. Nou, een warme chocolademelk om op te warmen kon natuurlijk niet ontbreken. En toen zijn we weer afgereisd naar 1 stationnetje lager en was het tijd voor some extreme sports. We hadden een half uur tijd om op 3 verschillende soorten sneeuwvoertuigen te reizen. Of racen eigenlijk. En de sneeuwscooters waren makkelijk, maar deze grappige voertuigen waren ingewikkelder. Want als je met links stuurt, ging je naar rechts en andersom. En dat zorgde voor mijn brein nog voor wat problemen. Maar ontzettend grappig om te doen. En uiteindelijk sloten we af met een soort sneeuwfiets. Maar zelfs als Nederlander was dit gewoon lastig om te doen. Dat zag ik. Yeah, we're from the Netherlands, so we know how to ride a bike, but... Yeah, oh, yeah, this one. No, I think this one is really hard as well. Yeah. De laatste dag was Mount Pilatus met een hoogte van 2128 meter. In de bus in Luzern zijn we opgestapt om vervolgens met een half uur durende skilift naar boven te reizen. Nou, dat was natuurlijk even afzien van mij. Maar eenmaal toen we boven aankwamen was er uiteindelijk helemaal niemand. Dus dat was voor ons wel erg relaxed. Nou, vanuit het gebouw kon je een dragon path lopen, een soort uitgeholde gang in de berg. Deze was niet helemaal rondom te bereiken vanwege de sneeuw, maar was wel even leuk om te doen. Nou, toen zijn we nog een klein stukje verder omhoog gelopen, helemaal naar de top en hebben we even genoten van het prachtige uitzicht daar. Nou, op Pilatus zou het ook mogelijk zijn om met de slee naar beneden te gaan. Maar omdat een boel sneeuw al gesmolten was, was dit niet mogelijk. Dus hebben we besloten dit stuk van een traject naar beneden te wandelen. En dat was een uitdaging, want sommige delen waren al ijs geworden en dan heb je aan wandelschoenen eigenlijk niet genoeg. We kregen zelfs een wandelstok aangereikt van andere wandelaars, omdat het anders gewoon niet te doen was. Maar uiteindelijk zijn we toch heel huids beneden aangekomen bij het skiliftstation. En zat onze reis in Zwitserland erop. 3 dagen lang een paar prachtige highlights van Zwitserland. Zurich, Luzern, Rigi, Titlis en Pilatus. Wat een fantastisch land. Een vakantie met letterlijk grote hoogtes, prachtige omgeving en vriendelijke mensen. Bedankt voor het kijken van deze video. Vergeet niet een duimpje achter te laten en je te abonneren. En dan check ik dich später.